Hier zijn we weer met een update van Radiant, Merlies en Marinies. In week 7. We gaan zo even naar het gewas kijken, maar eerst even een kleine introductie. We hebben een extreme week achter de rug, van zondag -10 naar nu +15. Dus dat is een hele omslag in het weer. Belangrijk is voor de biologie dat we nu klaar zijn voor het voorjaar. En wat we daarin doen is dat we zetten Encarsia uit, Erythmoceras en Macrolophus, om de biologie goed in stand te houden. Deze week als eerste bij de Radiants beginnen. Wat we gezien hebben door het wisselende weer is dat die ontwikkeling eigenlijk wat achter ligt ten opzichte van de week ervoor. Ondanks dat we natuurlijk best wel aardig wat licht hebben gehad. Wat we zien is de lengtegroei is iets minder, de kopdikte is iets minder, de bladlengte is iets minder. En dat heeft allemaal te maken met de grote wisselingen in het weer. En dan sta ik hier nu weer tussen de Marinies aan mijn linkerhand en Merlies aan mijn rechterhand. En wat ik al eerder zei bij de Radiants is dat we zien eigenlijk door de wisseling van het weer dat het best wel wat iets zwakker is geworden. Wij tellen bijvoorbeeld de bloemetjes en wat we gewoon zien is dat die deze week in de tros 5, 6 bloemetjes heb aangemaakt. Terwijl normaal hebben we er 7, 8 makkelijk. Dus dat is het grote verschil. De bloeihoogte is ook wat verlaagd, dus normaal zitten we op 10, 12 centimeter en dat is nu zomaar gezakt naar 15 centimeter. Hier ook weer in de belichte kast een update van Radiants, Merlies en Marinies. Hier is het ten opzichte van de omliggende teelt een totaal ander verhaal. Ten eerste is het gewas heeft eigenlijk geen krimp gegeven ten opzichte van die weken ervoor door het wisselende weer. En daarnaast is het zo dat in de biologie hebben we hier een behoorlijke toename gehad van de witte vlieg. En daarvoor zijn we Macrolophus gaan inzetten, Macrolophus gaan voeren, Erythmoceras zijn we gaan inzetten en we doen al weken 10 Encarsia's per meter en dat hebben we nu verhoogd naar 15. Puur om weer controle te krijgen over de witte vlieg. Hier staan we bij de Radiants en zoals je ziet in de belichte teelt, we hebben kracht in de kop, we hebben paars in de kop, we hebben bloemetjes zat, 8, 9 bloemetjes voor 6 tomaatjes uiteindelijk, dus dat gaat gewoon goed. En ik heb het altijd naar mijn zin als ik in de belichte kast loop. Het kost een beetje energie, maar het gewas ziet er geweldig uit. En vandaag dus als afsluiter de Marinies aan mijn linkerhand en de Merlies aan de rechterhand in de belichte teelt. En zoals je ziet, het is hier gewoon krachtig en staat goed te groeien. Wat bij ons op het moment in de belichte teelt de grootste zorg is, wat ik al eerder noemde, is de biologie. En we proberen er echt bovenop te zitten om te zorgen dat het allemaal in goede banen geleid wordt. We gebruiken ook een app om alle beestjes te scouten. En dat wordt het spannendste de komende tijd. Vooral ook omdat we naar het mooie weer toe gaan. Nou, tot zover de update van deze week. En hoop tot volgende week.